Genomineerd als Rabobank Onderneming van het Jaar. Probo. Ik ben Bert-Johan Melender van Probo in Dokkum. Wij zijn printspecialist. Wij leveren aan resellers, wederverkopers zoals we dat noemen. Het zijn reclame, communicatiebureaus, standbouwers en andere resellers die onze printmogelijkheden benutten om uiteindelijk hun bedrijf te laten groeien. Concreet betekent dat wij dagelijks zo rond de 800, 900 orders versturen. Met beadflex, spandoeken, vlaggen, rollenbanners enzovoort, nog veel meer. Het team van 120 printspecialisten, zou ik maar zeggen. Het team wat ook heel snel kan schakelen en wil schakelen. En dat is ook wat de markt van ons vraagt. Hè. We zien hele korte levertijden. Ja, en als dat betekent dat we een extra sprint moeten trekken, dan doen we dat met z'n allen. Het opereren vanuit Noordoost-Friesland zien wij niet als een belemmering, maar als een positief iets. Ik zie een regio waar ontzettend veel talent in zit. En voor ons als bedrijf biedt het internet natuurlijk ook heel veel kansen. En daarbij zie ik dat niet als een grens of als een belemmering. Begin dit jaar is de laatste hal opgeleverd. We verwachten eind dit jaar de vierde en nieuwste hal in gebruik te kunnen nemen. Nou, die nieuwe hal biedt natuurlijk ook weer nog meer kansen in print natuurlijk. Dat betekent ook dat we nog meer nieuwe producten kunnen gaan ontwikkelen. Het ontwikkelen van nieuwe producten betekent ook dat er nieuwe collega's nodig zijn. Dat is natuurlijk goed voor Probo, maar ook voor deze regio.